Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Jullie optredens van 2 bands. Er werd een vol gas en skeffer, maar er een optreden van Edwin Terpstra. Die zou maar even een wedstrijd op zijn naam schreeuwen. En we hebben nog een optreden van een gruttalent, Benjamin Tijnen.
Ja, wat het begin van dit programma. Fantastische band. Skeffer draaien al even een behoorlijke tijd mee. 2014 om correct te wezen. Straks praten we met ze over plan. Er komt een hele bijzondere cover van de Golden Earring. En ja, ook de founder van de band, Gert Skeffer. Ja, hij is alweer 4 verliend verstaan. We willen ook nog een beetje eren. Dus straks het verhaal van Skeffer en de live muziek natuurlijk. Je hoort ook het verhaal van het tweede album van een Friestalige band die zo populair ben ik zeker voor de dorpsfeesten en de festivals in deze provincie. En dit is live in de studio hier. Vol gas. Ja, vrienden van de show neem ik ze eigenlijk. Vol gas, tweede album is uit, feestje natuurlijk weer compleet. Wat spelen ze wat in Friesland en wat hadden ze een hoop lol in de optredens. En gelukkig ik weer in de Noorderwien-studio, 4e keer trouwens. Dus ja, goed. Mooi ze hier te gast te hebben. Jong talent, jou we graag een koers. En de meneer Nijsmeer is hier voor de eerste keer. En ik hoop straks hoe de peren hier door weg zitten kennen. De beetje al weg voor de 4e, 5e, 6e keer. Hij komt uit Ljout, hij heet Benjamin Tijmen. En voor de verste harker van mijn programma, dat is alle werkdagen van Seizoen Zoon. Die had zijn nijste single al een paar keer jet. En ik denk, ja, nou wordt het wel heeg tijd om eens even te vragen om hier te komen, Benjamin. Du bist een Leeuwarder of hoe zit het eigenlijk? Ik ben in Leeuwarden, ja. Ik ben geboren en getogen in Leeuwarden, ja.
En als ik nou een beetje Fries pruttel, versteer je dat een beetje? Ja, ik doe mijn uiterste best. Ik moet wel focussen, maar tot nu toe heb ik het verstaan. Ja, anders ga ik wel in het Liewalders hier. Ja, dat is ook prima. Is dat een beetje Liewalders of Nee, niet? ook niet. Nee, ik heb het nooit geleerd, nee. Nou goed, laten we dan maar door de muziek gaan. Want toen maakt het fantastische nummers, vind ik. Produceert ik. Hoe zit dat? Wat maakt het zelf en wat leest dwaan? Of doe je alles zelf? Nou, zeg maar, ik begin meestal met mijn eigen opzetjes. Dus een beetje de shell. Een soort schets. Ja, een soort schets. En dan stuur ik het naar, meestal een vriend van mij, Dimongu. Hij maakt beat, is producer. Maar als ik denk van, die kan er beter op, dan doe ik dat, zeg maar. Stuur ik het naar iemand anders. Of een pianist of een gitarist of whatever. Wat ik nodig heb, wat ik denk van, dit hoort erbij. Ja, want ik zag ook een soort live clipje van die met mijn gitarist erbij. Oh, ja, zeker. Die is nog niet eens uit. Heeft hij die al? Ik kan previews, jongen. Ja. Ja, Ik zal hem net chillen. Nee, maar maakt niet uit. Ik heb met Rowan heb ik een akoestische versie opgenomen van een nummer die ik al heb uitgebracht. Maar dat dorst dus ik wel. Ja, zeker. Ja, ik doe alles. Ik hou me niet vast aan regels. Hoe lang maak je toch muziek? Sinds, ik denk dat ik 16 was. Ja, daarvoor beatboxen, maar dat is, dat is iets heel anders. En wat is het centrale thema? Toch weer de liefde, of niet? Nee, ik denk God. God. Ja, hè? Ja. Oké. Ja, mijn geloof. Bewuste keuze dus? Ja, zeker. Zeker. Het gaat Dat is iets wat u dragen worst? wat ik uit wil dragen, dat je niet alles alleen kan en dat je moet vragen om hulp. En niet altijd kan een mens je helpen, daarvoor heb je God nodig. Ja, dat is geloof dus heel belangrijk vaak. Ja, zeker weten. Als dat van Hoes mij kregen, of best vanuit jezelf gelovig wordt? Nou, de ene helft is moslim en de andere is eigenlijk niet gelovig. Dus eigenlijk ben ik er zelf achter gekomen. Ja. En heel veel van mijn vrienden zijn gelovig en die hebben me natuurlijk wel het een en ander laten weten. Maar op een gegeven moment klikte het gewoon. Ja. En, Mooi, dat is dat vertolkt. Vind ik een mooi verhaal. Wat ben de ambities? Wat worst? Wat ik wil doen? Ja, wat wil je met de muziek? Zo, mensen... Ja, dat is een vraag, hè? Ja, mensen helpen. Maar wil je de wereld in? Wil je de radio, de televisie doorbreken? Als ik kan zeggen alles. Ik wil alles. Ik hou er wel van. Ja, ik wil alles. Rups je nooit genoeg, zeggen wij dan. Ja, daarom, weet je. Dus ik wil alles doen in de muziek, alles. Ja. Muziek is je lust in je leven? Zeker weten. Dat als ik een stressvolle dag heb gehad en ik ga muziek maken, dan schrijf ik alles van me af. Ja. Mooi man. Ja. Kom je eens weer? Zeker weten. Ja, we laten hem nog net gaan, want hij is no live in Oorwinnen. Ben ik heel blij mee. Groot talent, hier uit Ljouwt bij Benjamin Tijmen. Ja. Ik heb verloren. En het is mijn eigen schuld. Ik liep veel te hard van stapel. En zo viel ik op mijn gezicht. Nu sta ik op, maar ik loop nog mank. Niemand zijn steun en niemand zijn hand. Nu sta ik nog, maar hoe lang blijf ik staan? Hier in de leegte roep ik zijn naam. Roep ik zijn naam. Zijn naam, zijn naam, zijn naam. Roep ik zijn naam. Zijn naam, zijn naam, zijn naam. Ik verzuip in de diepte. En ik ben nog steeds op zoek naar rust. En ik kan niet verliezen. Want ik ben nog lang niet bij de kust. Maar ik hou mijn hoofd omhoog voor de stap naar adem. Ik krijg haast geen lucht. Gedachten die in mijn hoofd nog langs mij varen. Er is geen weg meer terug. Ik word overspoeld met emoties. Zo raakt de emmer weer langzaam vol. En sorry als ik overdrijf, maar ik heb het niet meer in de hand. Want nu verlies ik de grip op het anker. Weet niet
niet leiden door angst. Dus ik blijf over water, ook wanneer ik alleen sta. Want ik sta nog steeds aan mijn kant. Ik verdrink, maar heb watervrees. Ik blijf niet lang meer boven water. Ik verzuip in de diepte. En ik ben nog steeds op zoek naar rust. En ik kan niet verliezen. Want ik ben nog lang niet bij de kust. Maar ik hou mijn hoofd omhoog voor de snak naar adem. Ik krijg haast geen lucht. Gedachten die in mijn hoofd nog langs mij varen. Er is geen weg meer terug. Het is een gouden zin. Wat doe ik hier? Niemand om mee te praten. Versnel mezelf niet, ik ben mezelf niet. En alles staat onder water. Alsjeblieft, duik me op en breng mij terug naar het vasteland. Ik geef me over, neem me mee, want ik heb het niet meer in de hand. Ik verdrink, maar heb watervrees. Ik blijf niet lang meer boven water. Ik verzuip in de diepte. En ik ben nog steeds op zoek naar rust. En ik kan niet verliezen. Want ik ben nog lang niet bij de kust. Maar ik hou mijn hoofd omhoog voor de snak naar adem. Ik krijg haast geen lucht. Gedachten die in mijn hoofd nog langs mij varen. Er is geen weg meer terug. Jong talent in de studio, Benjamin Tijmen. Fantastisch. Nou, de jonge generatie dwaande mij, ja, wat is het? Rap, hip-hop, in ieder geval in dat soort sfeer. Maar jou is graag een podium. Likas, de man je nice me. Ja, als muziekliefhebber hij is nog genoegen om jong en oud te treffen. Dit is een hele ervaren muzikant die we hier te gast hebben. Guy Davies, hij had een tournee in Nederland en België. Hij had een prachtig mooi album uit. The Legend of Sugar Belly. Sugar Belly. Yeah. A girl, yeah. What about the legend? Well, it has to do with a young girl who was murdered. A family story told me, that I learned from. And I created a fictional character. I gave her a name, Sugar Belly. And all the songs are about that story? Not all the songs. There's a song about the murder, and then there's songs about the things going on in the place where she lived in East Texas. There's medicine shows, and there's chain gangs, and there's oil being discovered, all kinds of crazy stuff. And some of the songs are just songs that would be around during the time she lived. That would be in the early 20th century. So songs by Blind Lemon Jefferson and Leadbelly and old stuff like that. But mostly stuff that I wrote. I saw on the album, on the CD, that you dedicated this album to an uncle of you. Yes. My uncle, William Conan Davis, who is a doctor of medicine and pathology and biochemistry. He was a stutterer. He had a difficult time speaking, but he was the best storyteller I ever heard. And he told me the story of the murder of a woman and about the man who killed her. Now, my whole family knew the man who killed her. None of them knew the woman. None of them. But there's something that the woman told that man just before she was killed that haunted the man. It haunted my uncle, then it haunted me, and I wrote the song. How do you write your songs? Is it being alone somewhere, and you come from? You're still living in New York, but you're raised in New York, isn't it? Yeah, I'm living in New York. Yeah, but you writing the songs also there, of do you need some nature, some space everywhere on the planet to write your songs, or is it just in New York? Well, let's see. I need a trip to Hawaii. I need an ocean voyage. Well, something like that, yeah. But mostly I don't get it, so I just have to write them wherever I am, at home, on the couch, in the bathroom, in the kitchen. I write. I write and I write. And how did it start? My general process of writing? Yeah, and music making. Sometimes a tune will come to me, a musical tune, and I have to find words to put with it. Sometimes the words come and I have to find a tune to put with it.
but there are just a few songs that come all at once, the whole thing, the songs, the music and the words together. Like a miracle. Like a miracle. Does it feel like a miracle? Writing songs, playing, being on tour, being a musician? Oh, yeah, it feels like magic. Yeah. It feels like it's the best thing in the world. Oh, yeah, but was it always a dream for you to become a musician? Yes, when I wasn't being an actor, yes, it was a dream to be a musician. But you're a writer too, isn't it? Yes, a musician, actor, writer. What do you prefer, R? It doesn't matter. All of the above. Okay. I prefer... well, I like music, but if I go on the stage to do Shakespeare, they're not going to let me bring my guitar, you know. That's a nice guitar. What is it? Where did you find this one? Well, I found this in Oregon. That's the Western United States. It was in pieces. Okay. And it's the same kind of guitar that one of my blues heroes named Mance Lipscomb used to use, a Harmony Sovereign. And I had never owned one. And they're so cheaply made that they kind of fold up and fall apart. But I took the pieces down to a man who opened it up and reset the braces. And so now it has just a beautiful sound. And it's an old guitar from the 60s. Almost as old as King Tut. En hij gaat er op speling. Guy Davis, Joert in Noorderwind. Hij is on tour, Nederland en België. Ik hoop dat hij weer eens komt. Dit is het album. Stil op een streamingstjenesten. En je gaat muzikant naar muzikant. En dit is een hele goede muzikant. Live in Noorderwind. Kokomo Island, baby, don't you wanna go? I'm going to Kokomo Island, honey, don't you wanna go? Feel like going someplace that I've never been before. Down Kokomo Island. Got a woman down in Kokomo, her name is Bonnie Lou. I got a woman down in Kokomo, her name is Bonnie Lou. She got a knife so sharp she could cut you half in two. Down Kokomo Island. Kokomo Island, always on my mind. Well, Kokomo Island is always on my mind. Make a boy grow up and leave his mama behind. Down Kokomo Island. Babe, honey, do believe I will. Well, I don't know, babe, but honey, I do believe I will. Gonna take you, mama, to see my whiskey still. Down Kokomo Island. If the sheriff catch you, don't give him your right name. If the sheriff catch up, honey, don't give him your right name. Just slip him $5 and he might forget you came. Down Kokomo Island. If you got a pretty woman, better pin her to your side. If you got a pretty woman, better pin her to your side. If she flag my train, I'm gonna slow down and let her ride all the way to Kokomo Island.
Monkey Mutt is a brand new liquor. If you drink it real fast, you can get drunk quicker. Men drink Stunky Mutt to charge their power, while the women who drink it want to charge by the hour. Come get you some. Come get you some. Drink Dr. Stunky Mutt's moonshine whiskey. Won't you buy a little bottle today? What makes a bullfrog kiss on a cow? What makes a caterpillar wanna pull a plow? It tastes like monkey snot, drink like water. You could buy 2 bottles for $1.25. Come get you some. Come get you some. Drink Dr. Stunky Mutt's moonshine whiskey. Won't you buy a little bottle today? There's a new kind of liquor when you got the blues. You can feel it from your hips down to your shoes. It's close like a haircut, strong like a smell. Got something make a preacher say, well, well, well. Come get you some. Come get you some. Drink Dr. Stunky Mutt's moonshine whiskey. Won't you buy a little bottle today? Preacher in the kitchen when his pants caught fire. He jumped past heaven and he kept going higher. Dog caught a rabbit and he throwed him in the grass. And he ran in a circle trying to catch his own. Come get you some. Come get you some. Well, drink Dr. Stunky Mutt's moonshine whiskey. Won't you buy a little bottle today? Come get you some. Come get you some. Drink Dr. Stunky Mutt's moonshine whiskey. Won't you buy a little bottle today? All the way from New York, Guy Davis. Ja, fantastische muzikant. Ja, goed, die gaat gewoon lekker alleen spelen. Deze groep, ik zou zeggen heren, maar er zitten 2 dames bij, die hebben Suver Kekkel en Sjoen aan het begin van het programma. Skeffer. Gaan al een hele tijd mee. Ik zit even bij de drummer, Mark Jongendiek. Ik begin toch even serieus, Mark. 9 november, wie het 4 vliegend Gerrit Scheffer. Eigenlijk de founder van deze band, de naamgever, Verstoor. Ja. Denk je toch vaak hoor? Ja, regelmatig. Ja. Ik zei het, ze krijgt al. We hebben in de oefenruimte hing het zien witte Fender. En elke keer als binnenkomt, dan just toch even naar de gitaar en dan mag toch even nog omtinken. En we spelen eigenlijk nog, noemen ze die huiskreun het. Dus ja. Het is 4 weer waarom, maar hij is nog altijd bij ons. Ja, maar het gaat rap, hè? Ja, het is ongelooflijk. Ja, het is ongelooflijk. Ja. Fantastische muzikant, spelen hoort in Briekenbeck. Maar wat weer de onleiding om met Skeffer te beginnen eigenlijk? Ja, het wie eigenlijk zoals een heel soort bandjes beginnen. Een coverbandje, een mooi muziekmaatje. Dat weer het. Maar op een gegeven moment werd het al heel snel duidelijk dat we eigenlijk eigen noemen schreeuwen worden. En ja, daar ben we toen mee begonnen. En we zijn maar Citraïen begonnen. En nou hebben we een heel soort mensen hier. Ja, is dat fantastisch? Ja, fantastisch. Ja, ik ben gezegend met deze muzikanten. En ik ben heel blij dat we dat in al die jaren dat we nou binnen, we hebben nou binnen. Ja, hoe organiseer je hem er trouwens? Met al die mensen in orenbands en carrières en dat soort dingen. Dat lijkt me een allermachtigste. Nou, nee? Nee, ik zie gewoon dat ze komen, maar. Oh, ja, dat is baas, hè? Ja, ik ben de baas. Dus, nee, is het zo simpel? Nee, we zijn een heel democratisch bandje eigenlijk. En, het is zo nou en dan wel moeilijk. Het is natuurlijk wel zo dat we werken met Michiel Hogeboezem, die het we hebben alle tracks ook op een computer staan. Dus als er eens een keer in net komt, dan draaien we hem even digitaal mee. En die man had een enorm groot mengpaneel. Ja, dat is. Ik denk dat. Die past net niet in vraag. Nee, dat is een beetje een compensatiegedrag van Michiel, denk ik. Ja. Dit leeft hij, denk ik. Ja, stel even de band voor. Eenmaal hebben we Ruudbreiding gehoord. Dus stel even. Ja, we beginnen maar eens naar jongens. Ja, Ellen. Ja, dat is hem, ja. Rink aan even in, maar stel even de rest voor nog even. Ja, ik zou zeggen, Jos Hartenveld, Itse Peterson. Ja. Dennis. Nee, Nico Meijer. En natuurlijk onze aller KNFD. Ja. En ja, als we Marco net heen, dan kon ik gelijk goed ophouden op toetsen en op hemmend Marco Slump. Ja, mooi. Iedereen is onmisbaar in deze band. Zeker. Maar beginnen we naar, hoe best bij deze heren Tronenkamp. En 2 dames vaak, hè? Hij hoort één bij de vocals, maar de meestal staan er 2, hè? Ja, klopt, mist eentje vandaag. Ja. Jammer. Ja. Wat doe je in de achtergrond? Hoe lang speel je al? Ik ben al heel jong begonnen met muziek maken, maar bas eigenlijk nog niet eens
Ja, toch ook al wel weer een tijdje. Maar pas toen ik een jaar of 24 was, denk ik. Ja. Dus die is nog redelijk nieuw. En hoe komt het dan bij San Skeffer te loren? Ik heb in diverse coverbandjes gespeeld. Er was wat tijd en ruimte. En toevallig kwam daar een berichtje van... hey, heb je heel misschien belangstelling, goede timing. En ik dacht, het is natuurlijk een fantastische band, fantastische mensen. Dan moet ik even langs gaan. Ja, qua stijl leidt het die woord. Het is wat symfonisch, het is rock, het is ik woord pop-invloeden. Ja, hou ik heel erg van. Dus dat klopt helemaal. Lekker genieten dus. Zeker weten, ja. Ik ga even naar Jos. Jos, wat zijn de plannen voor de komende tijd? Want je hebt Gina nog gespeeld, een nummer van Golden Earring. Ja, zeker. Ja, Sea Flies, hoe kom je daarbij? Ja, dat is een heel verhaal. Miguel helpt me, waar is die van? Nee, maar doe dan. Oh, maar ik het dan. Ja. Oh nee, dat maken we net aan. Dat maken we knippen. Want dat had ik je verstand van. Wieso? Nee, hè? Nee. Maar ik ga even naar Mark aan. Mark, zeg even. Michiel. Michiel Hogeboezem komt er maar even bij. Dus de steun en toeverlaten producer, de man met dat enorme mengpaneel. Ja. Heb je die altijd mee? Altijd, in de binnenzak hoor. Ja, Ja, in de binnenzak. Ja. Nou ja, Golden Earring. Ja, het is een rockmuzikanten kennen natuurlijk allemaal de Golden Earring. Ja. En kennen allemaal Radar Love. En mijn persoonlijke favoriet, Earring-nummer, was altijd Sea Flies. Ja. En dus op een gegeven moment heb ik dat bij de band binnengebracht van, die zou ik wel eens een keer willen coveren. Ja. Anders ga ik met mijn mengpaneel naar huis. Anders ga ik meteen naar huis. Ja. Maar dat vond iedereen leuk. Dus ik heb daar een beetje wat dingetjes over op gearrangeerd. En toen we bijna klaar hadden, werd George ziek. Kreeg ALS. Nou ja, dat is natuurlijk wel even een ding. Ja. Want wij willen natuurlijk niet als band gebruik maken van iemands leed of wat dan ook. Dus ik ben naar de producer van de Earring gegaan, naar John Zonneveld. Ik heb het liedje voorgelegd en ik heb hem gewoon gevraagd van, wil jij het bij de band binnenbrengen en vragen wat ze daarvan vinden. Ja. En John belt mij 2 weken later op en zegt, George heeft het gehoord onderweg naar Italië op vakantie. Okay. En hij vindt het helemaal oké. Dus, wij moeten nog een beetje kijken hoe we het singeltje willen uit gaan brengen. In welke manier. Dat we dat gewoon eervol doen naar zowel de Earring als de Jos Kooijmans. En ook een beetje naar onszelf. Tof man. Ja man. Dankjewel. Graag gedaan. Goed zo. Ja, nou ja, goed. Over de Toha. Hij geeft dus een enorme mengpaneel, zeg ik maar even. Dit is het. Live in Orwin. Skeffer.
just as lonely as a shepherd without you. And where flies the falcon in the high sweet air without a haunting the spraying valleys
Ja, goed om ze weer eens even te zien. Skeffer, we zijn alleen nog aan het begin van het programma. Een goed verhaal wat dat betreft. Muzikaal nog steeds hartstikke druk natuurlijk. En een band die intussen al een behoorlijk tijd besteedt. Kijk, ik zit van de muzikale vrienden die je nou achter me staan. Ik zei al even een nummer die in, straks nog meer. Gaat alles te krijgen met dit album. Sure, ik heb me even verklaard. En het had alles te krijgen met Heukenjet erbij. En een band die intussen hier voor de 4e keer al besteedt en zich ongelooflijk ontwikkeld had in Friesland. Merchandise, de festivals en de tweede plaat dus. Marcel, wie het de bevalling of net? Ja, weer best wel nog eigenlijk. Maar gewoon hartstikke best, ja. Ja, maar ze zitten wel eens, hè? De tweede plaat. En dan, ja, de eerste is al je nog... had al die creativiteit nog. Maar die tweede, dan maar we echt van het werkje. Wie de BMX'er? Nee, ik denk dat het tweede juist beter is. Ja, hè? Ja, dat denk ik al. Ja. De muziek en de nummers zijn beter, de opnames zijn beter. Dus alles is mooier gegaan als bij de eerste. Stel even de band nog even voor. Ik zal even over. Nou, hier links van mij hebben we Jessie. Hey. Oh, Jessie. Dan hebben we de Bertus op de bas. En rechts van mij hebben we Dirk Wilm op de gitaar. En achter mij Klaas de Jong, de drums. En ik ben Marcel Meppeling. Ja, dat dacht ik al. Ja, en dan praat ik even in de piep vol. Wat heeft een mooi t-shirt dan? Ja, maar denk je net, joh? Ja, vind ik Marcel mooi. Ja, die lei ik. Denk maar even hoor. Ja, dat ben ik nog, jongen. Dat ben ik nog. Heb je nog meer petten? Wat hebben we doen al? Ja, petten, buttons, bierriepeners, alle soorten hoodies. Op een site staat het wel, www.volgas.nl. Ik heb zo'n ziekje. Is het ooit betekend dat je hem begon, dat het zou worden zo? Nou, dat vreest eigenlijk elke keer. Ja. En, nou ja, maar je groeit nog steeds terug. Dus je ook je speellist, ik denk zo. Ja, nou in principe, het gaat hartstikke best. En of het zou verwachtingen, weet ik niet. Maar we steken er een soort energie in. Ja. En er komt er een soort energie uit. Dus we hebben eerst een 4 vol gas gewoon. Hebben 3 sets spelen van 3 kwartier. Met eigen vestjes. Dus dat is wel mooi. Is dat fantastisch? Ja, vinden wij wel. Ja, super. En heel het meest mooie vinden dat ook mooi. Dus het gaat goed. Hoe dit album? Is het een heel album een gevoelsmatig qua opnemen, qua schreeuwen als je hem die eerste? Of zei je nee, dat zit wel in elkaars verlengde is. Nou, ik denk dat het eerste wat meer die vers weer. Dit is echt een album Hurk en je hebt erbij. Daar komt echt de Hurk-klank naar voren daar. Hè? En daar zit ik gewoon een paar rustige versjes op. Maar dit is echt... en de opnames zijn stikken beter worden. Dus dat is... Ja, de groei in tro dus. Groei in tro en goede hulp erbij. Dus je gaat heel best. Wat wie de hulp? Dat wie Dirk Lennart van de band Vangerwil, de gitarist, die had het opname al en produceerd. En daar ben ik hartstikke tevreden over. Daar kun je dus ik weer van leren. Ja, zeker weten. Ja, zeker weten. Ik weet er helemaal niks van. Nee, nee. Dus we hebben vestjes en ieder zijn ding eigenlijk. Ja. Nou ja, zij zelf wel even Heuken. Heuken is het eigenlijk. Ja, wie het voor duidelijk dat je daar wat mee doen? Voor mij wel. Ja, hè? Ja, denk ik wel. Als je wij Del zetten als boer en rockmuziek. En ik denk dat Jean... Dat is het wel een beetje. Dat denk ik, ja. En dat is het echt. Ja, toch? Zo correct is het eigenlijk. Nee, maar wij zitten in de genre. En Heuken is eigenlijk gewoon... Iedereen zou het is een Achterhoekswoord, ben ik het net mee eens. Heuken is in elke land en elke taal hetzelfde betekenis en hetzelfde spelling. Dus feestvier emotioneel. En dat ken ik in Friesland, Heuken. Het feestje. Ja. Het feestje emotioneel, ja. Ik even naar de boefrood daar. Verbaast u die er dan wel eens hoe? Alle populariteit, de festivals, nog weer een album met t-shirts, petten. Ja, ik vind het heel leuk. Maar wij zijn net zo'n popiopie-band. Dat vind ik het allerleukste. Wij bleven gewoon een hele dag ergens hingen en we genieten van alle muzikanten om ons heen. Is het elke keer weer een soort dagje uit, hoor? Ja, de stichting heeft een dagje uit. Ja, klopt. Ja, dat is echt mooi. Ja, en nou, ik show je me jullie een beetje met de soundcheck. Het is nog steeds een hecht clubje, hè, wat dat betreft. Ja, we hebben een heel soort lol en willen, ja. Niet te veel gedoe. Nee, zeker niet. Daar houden we ik net van. Nee. Nou, Heuken maakt net plakken we een bepaald deel in Nederland. Maar we zijn natuurlijk al wel met Heuken opgegroeid. Doe ik trouwens met normaal of niet? Nou, net zo bot, meer wat de country-stijl. Maar dat is er ik wel weer in waarom. Is wel een beetje meer normaal worden in dat opzicht? In dat normaal wel, ja. Ja, wel leuk. We binnen lessen die kant op West, maar de band. Dus dat is wel echt heel leuk. Weer een dagje uit. Ja, het Heukensweekend. Wie machtig. Ja. Oh, lekker man. Goed, wat ben je plannen voor het hier? Nou, zou je 2 singles opnemen? Ja. Een heel soort optreden, hoop ik. Okay. En gewoon er ook in. Gewoon een leuke ding doen aan eigenlijk. Ja. Lekker spelen, optreden. Ja, dat is de bedoeling eigenlijk. Gekke ding bedenken. Dat ik nog. Ja, en dagjes uit. Dagjes uit, daar houden we van. Ja, ben je dus wil je een stichting een dagje uit op bezoek, dan boek u dan. Ja. Stichting vol gas. Zo is het al, ja. Je mooi op de filie hebben, wat speel je goed. Er zit nog wat muziek erbij, dus ja, denk het goed. Album is het. Prachtig. We maken absoluut zissen. Maar een t-shirt en alles erbij. Achterkant ook even zien. Ja, show maar even. Ja. De achterkant. Ja. En tevens dit het versje, we hebben mooi voor de Friese top 100 wollen. Dus hard in hazes, zie ik je hem op, stemmen moet je al naast. Nou, maar tot de top 100, hè? Dat denk ik al net. Ja, even lekker heuken in de top 100. Dat is hoe mooi wijze. En dit is het. Live in Noorderwien. Vol gas! Efter
De kei in het boethuis. Op het bankje wat er stier. De vierde ik mij thuis. Hoe dat er nog weer. De wie net een soort jacht. Het hier er nooit west. Bakje koffie wat bedacht. We hier het heel best. De dieren van Jedde. In het verliezen. Ik weet het nog goed. Dat we de stenen. Efter de kei. Snus naar het melken. We hier eten al op. Stuk was gemutje. Dan de heer soldaat. Weer naar het loekta. Pakjes extra. Hier genoeg. De deur en het lood. Van het oude boothuis. Ik weet het nog goed. Hoe het wie bij je stuurt. In het lietshuis. De bosman appels jatten. Sabi het thuis. De dieren van Jedde. In het verliezen. Ik weet het nog goed. Dat we de stenen efter de kei, efter de kei, huis efter de kei. Dankjewel.
Shadows. Ja, dit is hem. Het nieuwe album dus van Volgas. Je wordt centraal in deze aflevering van Noorderwien. Ja, tof dat ze er weer in. Mooie nummers. Het zingen in totaal even freestalig. En ging ik vooral naar de dorpsfeest van de Stiens en Misselijk wel op de plank. En together met bands en schoenenkop en dat soort zaken. Goed. Ik kreeg een beeldje van mijn volgende gast, de teacher Verlien, Edwin Terpstra. Die tot een protomeester tot grote verbazing de stem van de Waardhoek op zijn naam schreeuwen. Edwin, dat wie ik voor jou een verrassing of net? Ja. Gezien de deelname was dat voor mij inderdaad wel... Ja, er waren hele goede mensen die meededen. Ja, het is intussen al wel een teacher. Verlien, wat is het voor bijeenkomst? Stem van de Waardhoeken hiette eigenlijk de Voice van de Waardhoeken. Tenminste, zo wouden ze het doen. Maar gezien alle perikelen bij de Voice ging dat niet meer. Nee. Dus werd het de Stem van de Waardhoeken. Advendo in Franeker, het grote harmonieorkest. Ja, hoe je het noemen wil. Sorry als ik iets verkeerd zeg. Die heeft een oproep gedaan voor meerdere artiesten, zangers, om samen met hen op te treden. Ja. En ik heb toen het nummer Laat Me uitgekozen van Ramses Shaffi. Ja. Wat heel goed uit de verf kwam, schijnbaar. Ja, want hij is het won uiteindelijk. Maar, dat is maar een pittig nummer. Pittig, 6 minuten. Uithalen, door het lang. Ja, het duurt lang. Het duurt 6 minuten. Dus we hebben hem vandaag korten we hem even in. Dus we hebben er 1 couplet dus uitgehaald. Toen de winnaar bekend werd gemaakt, maakte de burgemeester een foutje door te zeggen van de winnaar is iemand. Had een heel verhaal, had ze. Ja. Een nummer van 6 minuten. Ja, dan weet iedereen gelijk al van hij het won. Hoe lang zongst u al? We gaan we ver terug, denk ik. Ik denk vanaf mijn 17e, 18e dat de bandjes begon, eigenlijk min of meer. Maar we hebben nou geen type voor. Nee? Nee, ja, we hebben zin. We hebben dus bijna 50 jaar. Dus dan heb je geen zin meer om elke dag of elk weekend nog 3 keer op pad te gaan. Nee, misschien straks nog eens dat de band door. Ja, nou ja, als er al nog een pianist is of iemand die zegt van leuk, ik wil met jou wel een duo beginnen, graag. Kom maar op. Mail maar naar Omroep Friesland, jongens. Melden. Ja. Nee, ik doe het met heel veel liefde en samen met Johan dan. Johan Veldhuis, een hele goede pianist. Dan ben ik blij dat ik hier vandaag mag staan. Ja, kom toch eens weer waarom? Heel graag. We zien je noemen doen en ik wil hem zeker nog zijn waarom. Maar ja, dat dik van de stem. Johan is een fantastische pianist. Ja, daar wil ik als muziekliefhebber alleen maar bleed van. Het is al alleen waarom. Wat gisteren nog een keer mij doen die Waardhoeken? Nee. Stem van de Waardhoeken? Het zou ieder jaar terugkomen, maar ik heb dit jaar er nog niks over gehoord. Dus ik verzien het wel. Hoort maar op Noorderwien dus. Ja. Edwin Terpstra, live in Noorderwien. Misschien te laat geboren, of in een land met ander licht. En ik voel me altijd wat verloren, al toont de spiegel mijn gezicht. Ik ken de kroegen, kathedralen, van Amsterdam tot aan Maastricht. En toch zal ik elke dag verdwalen, dat houdt de zaak in evenwicht. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Oh, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik zal mijn vrienden niet vergeten, want wie me lief is, blijft me lief. En waar ze wonen moest ik weten, maar ik verloor hun laatste brief. En ik zal ze heus nog wel ontmoeten, misschien vandaag, misschien over een jaar. En ik zal ze kussen en begroeten, het komt vanzelf weer voor elkaar. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Oh, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan.
zal ook wel een keertje sterven. Daar kom ik echt niet onderuit. En ik laat mijn liedjes dan maar zwerven. Verder zoek je het maar uit. Voorlopig blijf ik nog jou zangen. Jouw zwarte schaap, jouw trouwe fan. En ik blijf nog lang, liefst nog langer. Laat me blijven wie ik ben. Oh, laat me. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Oh, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Oh, laat me. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Oh, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Mooi nummer. En ook nog een fantastische stem. Edwin Terpstra. Together met pianist Johan de Joert. De gast in deze aflevering van Noorderwien. We nemen haast alles keer voor hem. Maar we gaan eerst nog even een verhaal met Aaron Veninga. Dat is een fantastische muzikant. Ook al vaak de gast geweest. Mijn band en solo brengt regelmatig muziek uit. Hij zei, ik had wat leuks. En er komen allerlei leuke dingen. Ik zei, Aaron, kom nog maar even Del. Hoe is het met jou? Ja, goed. En ja, prachtig dat ik weer welkom bij je. Je bent altijd welkom. Ja, fantastisch, ja. Ja, daar is dit een muziekprogramma voor. Daar staan al je opnames, die in cd's. Maar hoe zit het met de plaat? Want er is nog ooit een vernieuwende plaat van u te komen, hè? Ja, nee, de plaat, dat is er al een jaar wel. En krekt op Tiertek, voordat het doek voor Diepgroefs voel. Dat wie wel echt, dat is... Ja, dat is ja, ze zijn failliet, hè? De platenpers in Ljouwt. Ja, nou, de plaat en de cd die winnen de krek op Tiert uit. Dus dat is wel mooi. Dus ja, die binnen inderdaad te keer via de site www.aronveninga.nl. Ja. Maar de komende tijd? Nou, de komende tijd dan komt er wat nieuwe muziek uit. Mijn nieuwe nummer dat komt op 29 november uit. Dat heet Spreeuwen. Net protters, maar Spreeuwen. En we gaan ook de studio in voor een Christsingle. Dus ja, dat wordt een beetje een spontaan project. Maar ik dacht echt gewoon de warmte van Christ meenemen. Echt naar een ooractiviteit daar. Dat is een Christconcert. Ja, vertel hem. Want daar kun je wel vast even reclame voor mij. Ja, dat is, en dat is echt, het is een beetje rom van tevoren misschien. Maar dat is in de Dwarpskerk in Huzum. Het cultuurpodium. En daar jou ook een Christconcert. En de mensen die kunnen de kaarten daarvoor nou bestellen. En dan gaan ze nou echt nog de tijd om een mooie Christweens in te spreken van een dierbare, van een geliefde. En ze kunnen dan echt een verzieknummer doen. Dus ja, dan nemen we die mee in de playlist. Wanneer is het? Het is op 20 december om 8 uur in de Dwarpskerk in Huzum. Klinkt nog heel veel voort, maar het is maar een weekend voor jou een heel, denk ik, hè? Nou ja, het gaat snel. En ja, ik zal direct in december nog wel op weer rondkomen. Maar ja, omdat mensen echt iets moois... Ja, het Christgevoel echt zelfs een beetje uitdelen met... ja, maakt zeker nog alvast reclame voor. Nou, en dat mij, maar dan ga ik even uitnodigen. Muzikant ben altijd welkom. Nog even een keer. Smart al even op die site zien, denk ik. Ja, dat is op www.aronveninga.nl. Ken ik via de socials, dus via Aaron Muziek op Insta of op mijn Facebookpagina. En ja, de namen die meteen goed speld worden, dus met I-N-A, Aaron. Ja, dat is belangrijk. En Veninga, I of 2? Dat is I-N-E. Ja, mooi, goed zo. Leuk dat er een wist. Ja, het begint weer te komen, de Christconcerten. Je kunt er nog naar bij wijzen, want zak druk in die locatie net. En het wordt heel bijzonder. Dus ik zei, nou kom maar even del, is er altijd reclame voor mij. Sorry op de site, nog een fysiekje. En vertel ik nog een mooi verhaal wat erbij past in ieder geval. Goed, het zit er nou echt op. Dit is al lang van Noorderwien. We doen nog hier een live nummer. Na een week ben we er gewoon weer. Bedankt voor het zien, bedankt voor het harkje. En roembaan voor jong talent. En dit is hem, Benjamin Tijmen, live in Noorderwien. Ja, ben ik niet eens met dingen die ik heb gedaan. Ik heb een lach op mijn gezicht, maar daarachter schuilt een traan. Mij constant achterna. Ik wil vergeven en vergeten, want de liefst draag ik geen
fouten gemaakt. Dus ik bid voor mijn zonde. Soms is de last die ik draag wat te zwaar. Maar maak je geen zorgen om mij. Aan het eind van mijn Latijn. Misschien is dit de tijd. Hier voel ik geen pijn. Alsof niemand mij begrijpt. Niemand die nu kijkt. Hier voel ik mij vrij. Alleen. Is dit de plek waar alles eindigt? Zal ik gaan of zal ik blijven? Ik kan de keuze niet vermijden. En het ook niet positief bekijken. Want ik heb vaker pijn dan dat ik mij goed voel. Ik sta op het punt om te verliezen. Ik ben klaar met de strijd. Ook al als het lijkt alsof ik mij goed voel. Weet schijn kan bedriegen. Heb een lach, maar van binnen heb ik pijn. Eind van mijn Latijn. Misschien is dit de tijd. Hier voel ik geen pijn. Alsof niemand mij begrijpt. Niemand die nu kijkt. Hier voel ik mij vrij. Alleen. De lichten gaan uit, de show is nou dien. Wil net naar huis, we nemen nog een. Vol gas in de tent, het wie echt wet al. In de taxi naar huis, vol gas te loop. Ik zit in de taxi naar de Kedos de hut. Ik lees veel te sliepen, wat vinden we mooi voor. Als nog een pilsje, de fles als de taal. Dan nog 4 weken wacht zie en we kunnen wel opstaan. Dan nog 4 weken wacht zie en we kunnen wel opstaan. En morgen denk ik dan, ik ga nooit wel voort. Pijn in de kop en ik wil weer mooi kut. Maar nou je pilsje als 12, dan is het wel mis. Op stap mooi met maten, het mooiste wat er is.
keet als de hut. Ik lees heel te sliepen, wat wien we mooi vult. Als nog een pilsje, de fles als de tap. Dan nog 1 week wacht zie en we kunnen wel opstaan.